Wat er vannacht in Amsterdam is gebeurd en de beelden en de berichten die we daaruit horen zijn ronduit schandalig en verwerpelijk. En ik denk dat ook alles in het werk moet worden gesteld om de daders op te sporen en te vervolgen. Dit is gewoon een antisemitisch geweld tegen Israëli's. En dat anno 2024 kan, dat tart eigenlijk alle beschrijvingen en is buiten alle grenzen, buiten alle proporties. Ik heb vanochtend contact gehad met diverse leden van het kabinet, waaronder de minister van Justitie en Veiligheid, de minister van Buitenlandse Zaken, ook contact gehad met de Nationaal Coördinator Terrorismebestrijding en Veiligheid. Vanochtend vroeg ook gebeld met burgemeester Halsema, ook gebeld met premier Netanyahu. Want ik denk dat het nu belangrijk is dat de supporters van Maccabi die dat willen, veilig kunnen terugkeren naar Israël. En ook dat de Joodse gemeenschap zich in Nederland veilig weet. En de Amsterdamse driehoek, dus politie, openbaar ministerie en burgemeester zitten daar ook bovenop. Ik denk dat dat nu belangrijk is. En de rust is nu teruggekeerd in Amsterdam. Maar ik hoop dat ook iedereen die rust bewaart. En dat het vandaag door inzet van iedereen ook rustig blijft. Dit is antisemitisch geweld. En dat zijn elke keer de woorden die ik kies. En dat doe ik heel bewust. Of dat tegen de achtergrond van het Israëlische conflict met Palestina, dat zal er ongetwijfeld een rol in spelen. Maar dat vind ik eigenlijk op dit moment niet belangrijk. Het is antisemitisch geweld. Mensen moeten zich veilig kunnen voelen in Nederland. Joodse medeburgers moeten zich veilig kunnen voelen in Nederland. En supporters van Joodse voetbalclubs moeten zich ook veilig kunnen voelen in Nederland. En dat is gisteravond, hebben we in dat opzicht een beschamende vertoning gegeven als Nederland. Nunca Estados Unidos había elegido un presidente que fue hallado culpable por un jurado civil de 34 delitos graves. Y la audiencia de sentencia de Donald Trump por el caso estatal en Nueva York, por falsificar registros comerciales para encubrir pagos a cambio del silencio de una estrella porno, sigue en pie para el próximo 26 de noviembre. El juez Juan Merchan deberá decidir si hay forma de imponer la sentencia ahora que Trump llegará a la Casa Blanca el próximo 20 de enero. La condena por estos delitos podría ser hasta 4 años en prisión. Los abogados de Trump buscan también trasladar el caso a una jurisdicción federal. Este caso desaparecería en términos prácticos. Yo no creo que un juez le vaya a imponer a un presidente electo una sentencia de cárcel. Entre tanto, el fiscal especial Jack Smith evalúa cómo cerrar los 2 casos federales contra Trump a la luz de la política del Departamento de Justicia de que los presidentes en función no pueden ser procesados. Los 2 casos penales involucran acusaciones de que Trump conspiró para anular los resultados de las elecciones de 2020 y de acumular ilegalmente documentos clasificados en su propiedad de Mar-a-Lago en la Florida. Un fallo de la Corte Suprema de Estados Unidos de julio determinó que los presidentes tienen una amplia inmunidad de procesamiento por sus actos oficiales. La Corte Suprema no creo que vaya a venir con una definición diferente, la van a dejar abierta. O sea que eso era lo que él quería no ir preso más que ser presidente. Y ahora no va preso y es presidente. El año pasado, los fiscales del condado de Fulton en Georgia acusaron a Trump de una supuesta conspiración para revertir su derrota en las elecciones de 2020, pero su defensa buscará detenerlo. En definitiva, su victoria en las elecciones presidenciales pone fin a los procesos penales en su contra. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba.